Goedenavond, dit is het Zeeuwse nieuws van zaterdag 14 maart. Het is het laatste weekend voor de gemeenteraadsverkiezingen van woensdag. En dus proberen politieke partijen zieltjes te winnen. Zo stond de SP op een viaduct bij de Westerschelde-tunnel om te protesteren tegen de mogelijke komst van nieuwe kerncentrales in Zeeland. Iedereen is nu in de stemming en dat werkt echt positief en geeft veel energie. GroenLinks PvdA kwam in Middelburg-Zuid aanrukken met een ijskowagen, ondanks het niet zo warme weer. We weten dat heel veel mensen nog heel laat pas besluiten of ze gaan stemmen en zo ja, op wie ze gaan stemmen. Dus we gebruiken deze dag om nog zoveel mogelijk mensen te bereiken. Weet nog niet wat u gaat stemmen ook, nee, zeker? Ik weet nog niet wat ik ga stemmen, nee. Oh, dat is spannend. Zeker, we hebben nog 4 dagen. Hè? De partij Soeburg Rittem stond in de Kanaalstraat in Oost-Soeburg met de focus natuurlijk op lokaal. Ik noem de Karolingische Burg die heringericht gaat worden, de Vlissingse straat die heringericht gaat worden. De scholen die natuurlijk neergezet zijn, daar hebben wij ons altijd heel hard voor gemaakt en is gelukt. Bij de SGP in de Spuistraat in Vlissingen viel wat te halen. Kibbeling. We zeggen altijd stemmen SGP en neem gezellig een visje mee. Je weet maar nooit. Dit is echt een heel leuk en gezellig onderdeel van campagne voeren. Gemeenten mogen toch zelf beslissen over het gebruik van staalslakken. Dat laat staatssecretaris Annette Bertram aan de Kamer weten. Het restproduct van de staalproductie wordt gebruikt in de verharding van wegen, dijken en voor kustversterking in onder meer de Ooster- en Westerschelde. Maar er zijn zorgen over de gevolgen voor mens en natuur. Daarom geldt er nu een tijdelijk verbod, wat het ministerie niet wil verlengen. Eerder deze maand lekte een brief van het ministerie uit waarin stond dat gemeenten en provincies het gebruik van staalslakken niet mochten verbieden. Maar gemeenten hebben wel degelijk die mogelijkheid, laat het ministerie nu weten. De Westerschelde-ferry vaart voorlopig met 1 boot tussen Breskens en Vlissingen. Het onderhoud aan de motor van de Prins Willem-Alexander loopt uit. De ferry wilde eigenlijk vanaf maandag weer met 2 schepen varen in de middag. Maar dat zit er dus nog niet in. De verwachting is nu dat de veerdienst vanaf 27 maart weer met 2 schepen kan varen. De zon is onder, het vaste voorbij en de tafel staat vol eten. Voor de voetballers van zaalvoetbalvereniging Groene Ster in Vlissingen hoort dat deze maand bij de voorbereiding op een wedstrijd. Maand Ramadan, je hebt het over samenhorigheid, met elkaar samen het vast verbreken, met elkaar samen het gebed verrichten. Maar dit creëert wel een goede start richting de wedstrijd. Ja. De hele dag hebben de spelers niet gegeten en gedronken, tot nu bij deze iftar, de maaltijd direct na zonsondergang. Ze voelen zich toch energiek genoeg om de wedstrijd te spelen. Klinkt er misschien een beetje gek, maar ik krijg er toch altijd een soort van energie van. Al eet ik heel de dag en drink ik heel de dag niet. Het is toch een soort van bepaalde energie die ik krijg of zo. Ja. Voor mensen die niet bekend zijn met het geloof, zal dat misschien gezien worden als een last. Voor ons is dit een gunst, omdat God dit van ons vraagt. En als je dat doet, dan zullen de krachten vanzelf wel komen. De mannen speelden met 7-7 gelijk tegen concurrent FT Bergen op Zoom. Groene Ster staat nu op de 3e plaats in de eerste divisie. Opperste concentratie, want welk stukje heb je nou nodig? Het is ongetwijfeld de meest gestelde vraag tijdens de eerste editie van het Open Sasse Legpuzzelkampioenschap. Ik zie dat jullie al best wel ver zijn met de puzzel. Hebben jullie een tactiek? Ja, doorgaan. Zo snel mogelijk alle stukjes op hun plaats leggen. Zo snel mogelijk gewoon met z'n allen doorgaan en juist. Ja. Eigenlijk hebben we geen tactiek. Ja. We doen ieder de helft. In tweetallen doen we de helft. Dus zij doen de onderkant, wij doen de bovenkant. Wij doen de onderkant, zij doen de bovenkant. Nou, als dat maar goed gaat. Behalve een ludieke heeft het evenement ook een serieuze ondertoon. Zo wordt er met het kampioenschap geld opgehaald voor KWF kankerbestrijding. Onder de naam Team Linda, vernoemd naar een gemeenschappelijke vriendin die ongeneeslijk ziek is. Sinds 3 jaar zijn wij Team Linda en doen we het hele jaar allerlei activiteiten. En dus nu het eerste Open Sasse Legpuzzelkampioenschap. Ja, vorig jaar hadden we een cheque van 10.000 zoveel euro. 10.119 euro konden we overhandigen. Dus we proberen het weer te halen. De legpuzzelteams kregen 3 uur de tijd om de puzzel goed neer te leggen. Het winnende team, je ziet ze hier nog druk in de weer, deed dit in 1 uur en 2 minuten. Hoek op bezoek in Hardenberg bij HHC, dat speelt in de oranje shirts.
En die ploeg komt op voorsprong door een treffer van Noah ten Brinke na 8 minuten spelen. Het is een topwedstrijd, want Hoek is de koploper van de tweede divisie en HHC heeft slechts 3 punten minder en is de nummer 4. Maar die achterstand van Hoek wordt snel ongedaan gemaakt door Silvio Hagen. Want dit is 3 minuten na de openingstreffer al de gelijkmaker. In de tweede helft is Hoek meer de bovenliggende partij. Het creëert veel kansen. Hier is er weer een in de maak met Hebbelink richting Dinsula. En dan is het 1-2 en die voorsprong is op dat moment verdiend te noemen. Het 12e doelpunt alweer van deze Dinsula. En Hoek gaat dan ook winnen in Hardenberg. Want dit is een kwartiertje voor tijd. Opnieuw Dinsula, 1-3. Met nog 8 speelrondes te gaan is Hoek nog altijd koploper. En het kan die titelaspiraties nu niet meer uit de weg. We bevinden ons in de koude lucht. Al snel kwam de zon steeds meer door, maar er waren ook stapelwolken. Lokaal ontstonden een paar buien. Het werd niet warmer dan zo'n 9 graden. Komende nacht is het vrij helder en koelt het flink af. Morgen vroeg ligt de temperatuur tussen de 0 en 3 graden met plaatselijk kans op vorst aan de grond. Zondag overdag zijn er zonnige perioden en loopt de temperatuur op naar 10 tot 13 graden. Tegen de avond neemt de bewolking geleidelijk toe en gaat het later op de avond van het westen uit weer regenen. De wind neemt daarbij toe naar matig tot vrij krachtig, op de koppen van de eilanden zelfs tot krachtig uit zuid tot zuidwest. Maandag en dinsdag kan er nog wat regen of een paar buien vallen, naast wat zonnige momenten. Maandag staat er ook nog veel wind. Woensdag is er meer zon en blijft het waarschijnlijk droog. De temperatuur loopt komende dagen wel iets op. Dit was Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week met daarin een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Fijne avond.